Heel goedemorgen, welkom bij deze marktupdate van BNP Paribas. Vandaag zou in Washington de ondertekening van het fase 1 handelsakkoord tussen China en de VS moeten plaatsvinden. Ondertussen gaan er binnen de Federal Reserve Bank geluiden op dat de rente wel eens verder omhoog zou kunnen als de groei van de economie blijft doorzetten. De indices die positief van start gingen gaven de winst weer prijs en sloten daarop licht lager. De cijfers van de diverse banken werden behoorlijk ontvangen, alleen Wells Fargo leverde ruim 5% in. Tesla blijft nog de grote smaakmaker op $538. In Azië leveren ondertussen de indices net geen half procentje in. Down Under is een uitzondering met een kleine plus. En ASMI laat verrassend weten over het vierde kwartaal fors meer orders te hebben ontvangen, hetgeen bevestiging geeft dat de dip voor de chipsector aan het kantelen is. De eerder afgegeven outlook wordt overtroffen en op 25 februari volgen de definitieve cijfers. Galapagos en Fibrocor gaan samenwerken en intensiveren daarmee de ontwikkeling van 4 extra programma's gericht op fibrose. Financiële details worden niet vermeld. Bij Nip Capital wordt een reorganisatie ingezet waarbij gedwongen ontslagen niet worden uitgesloten. Wel wil men als interim dividend minimaal 50 cent uitkeren. In Alphen kan de komende jaren aan de slag voor Enixis netbeheer. En daar gaan ze bouwen transformatorstations. Ook hier geen financiële details. Op basis van de future zal de AIX redelijk onveranderd openen. Op de agenda vandaag economische groei uit Duitsland, inflatie en woningmarktcijfers uit het Verenigd Koninkrijk, export en industriële productie uit de eurozone en olievoorraden worden gevolgd door het beige boek van de Federal Reserve Bank uit de VS. Bij de analisten zet Berenberg Relax Group op kopen, koersdoel 24,80. Oddo geeft een verkoop op Randstad met een koersdoel van 53. En Jefferies zet Vopak op kopen, koersdoel €56. En tenslotte Morgan Stanley geeft een koopadvies op ASML met een koersdoel van maar liefst €290. En morgen is er weer een markets update van BNP Paribas.